line back to the mass. Beetje koud, maar verder ging het wel. Ja, hoe koud? Nou, zo koud dat mijn vingertoppen er bijna vanaf vielen, maar verder ging het wel. Wat moest bovenaan? Nou, touwtjes losmaken van het zeil, anders ging het zeil niet open. Het is wel een beetje als een acrobaat romslingeren, of nee? Ja, er waren sommige spannende momenten ook wel bij, dat mijn klompen bijna uitvielen. En, Hold again. Hold again. Korhon? Ja, best wel. Ja? Ja, Hard werken? ja dat wel. Heb je eens vaker gezeild? Ja, met school, het reisje naar Helgeland en weer terug. Ja. Is dit leuk werk? Ja, vind ik wel op zich. Ja, ik doe liever zeevaart op een containerschip of zo. Vind ik mooi, sleeboot. Dus eerst de volle touwtje wat mij aanbelangt, kilometers en allerlei loshandjes. Ja. Maar nou, hij kreeg een terug de wien geweest en dat moest leren. Dus ja, dan is het toch. Ja. Prot het leren nou dus? Ja, nou ja, dat is. Ik zei, benamelijk ik hoe je gewerkt. Als die eens mijn touw stiert, even mooi lopen. Ze houden vaak de handen in de boezem. Ja, nou heb ik wel eens dat er even niks te doen is. Maar hadden we de douane is, maar ze wapperen letten. Zo simpel is het. Dus die jongens die gaan ze meer in de boezem dan ze warpen letten, hè? Ja, nou en dan ze denken meneer Timmers, maar door het won. En die doet het dan ook wel, maar die kent alleen nog ik net. Dus naar haast er weer. Van kom op, handen uit de boes en actie. Toen was het wel het mooiste putje, hè? Ja, nou wel. Ja. Ambities als stuurman, of? Nou, wel even skipper worden, ja. Maar dat wordt het nog even. Nou dan, van Saskip of een heel oorskip? Ja, heel oorskip, vrachtskip. Waarom is dat nou mooier als een zielskip? Nou, ik ken niks meer zien. De motor vind ik wel mooi. Wat skaftenpot? Brood. Net? Pindakaas. Pindakaas? Ja. Moet je sterk van zeggen ze. Ja, zeggen ze. Ja. Heb je dat hier nodig? Nee, ik vind wel niet. Nee. Als je nou ziet dat er een aan de touw staat te trekken, die redt het niet. Haal dan je handen uit je zakken en help even. We are too early in Converderzant actually. I don't want to stay for 2 hours. It's too boring. So we just turn around now and sail back. And work. And work. Yeah. They have to sweat. Yes. That's why we are here actually. Hey, ik heb er geen nodig! Dit ding was. Ja. Hold both! En wat leren ze hiervan? Nou, benammen dat het is de regen bij ons nou. En dat de schipper van hout winnen en de schippers van hier en Oost-Oorlog om denk je. Goeie. Oh, hoi. Dat moet je Hoi. Nou gaat het me kwart maar hoeken. Jij wat mooi midden. Wat mooi midden. Wat je mond wan binnen? Hé? Wat je mond wan binnen? Nou, de ziektekost één bij je praten. Ziektekost? Ja. Ja, jongen. Na je regering, hè? En waar vind je hem met de meeste ziektekosten dan? Nou, we moeten wat inleveren. Waar wie is president? Waar wordt het? Rutte, net? Rutte. Ja, die jongen is in die speelt hem.
Ja. Nee, zo. Nou, het komt er wel zo wel dat we in kwart daar huis door. Ja. Als het heeft, ik wil zien wat een sport hier heb, wat de heeft dan het tjen als wat ik maar. Ja, Dan wil ik dat met vergoedje, dat komt het tot wel. Dat vindt Rutte niet. Oké. Als je Ja. vrouw gaat kijken op tijd naar je heup krijgen, dan zie je net meer krijgen. Maar hij... Nou, dan ik weer de doorland, maar. En steen je gauw zo voor op zo'n praatje? Nou ja, het in wat nijs zei, dan, nou ja, het is dan val ik zei, dan melden we weer een 7 wordt en dan stappen we er even af. En dan gaat het on. En dan hoor je een vergadering, hè? Zo. Ja. Ja, hoe lang hebben we net, mijn? Maar hoe? Je moet geen wekker opzetten, man. Minimaal, hè? Hij doet wat achter me. Niks hier, hoor. Ja, jongen. Zo, zo. Nee, maar zij. Dus je steen gauw een uur bij te praten. Ja, dat is zo. Samen, Ja, joh. ja, wel laat je hoor, hè. Ja, hè? Ja, dat is dus niks, joh. Nee, joh. Helemaal niks, joh. Vroeger gingen we net om tijd en ook hebben we even bijpraten. Samen was het ongeveer. Ja. Ja.